Yo, daar zijn we weer. Hoe is het, jongen? Lekker. Na zondag. Ja, we hebben gewoon gehaald, hè? Je hebt het gehaald? Yes. 5 kilometer. En wat tijd ook nog verbeterd. In hoeveel had je? 28 minuten en 17 seconden. 28 minuten en 17 seconden. En ja. De eerste keer was? 33. En toen 29, 40. Dat was 37 of zo, toch was het? Ja, eerst 37, ja. Ja, 33, 37. Toen 29, 25. Een paar dagen van tevoren en zondag had je 28-17. Ja, nee man. En ja, snap ik. Ja, maar we moeten door. Je wilt door? Ja, sowieso. Je gaat je record proberen te verbeteren weer. Ja. Over 2,5 week, 18 dagen. Ja, sowieso. Ja, dat is 9 februari. Dan heeft hij weer 5 kilometer. Ik 15. Ik heb hem ook gehaald, de halve marathon. In 1 uur 40 minuten en 50 seconden hoe ik het heb gedaan, precies zo, dat is, dat weet ik niet, maar het was wel top. Ik was wel gesloopt, mijn benen waren gesloopt. Eerste run naar het hardlopen. Dit keer gaan we weer hardlopen, niet voor het goede doel, jammer genoeg. Oh, nee, maar dit keer gaan we gewoon weer hardlopen. Ze mogen mij nog steeds sponsoren en hij ook. Nee, we gaan nu even hardlopen, echt gefocust voor onszelf. En ieder jaar, want we gaan weer terugkomen volgend jaar, met hetzelfde doel en alles weer. Mijn doel is gewoon 21 meter. Een halve marathon. Ja, heel jaar tijd voor. We gaan het proberen. Ik ben benieuwd. Ik wil dit jaar nog wel een marathon lopen. We hebben nog een paar voorspellingen. Dus ik ben benieuwd. Jij je halve marathon. Dus. Ja, het is allemaal mogelijk. Ik zou zeggen, waarom niet? Maar eerst over 2 weken gaat hij een betere 5 kilometer lopen. Ja, ik heb 15. Dus ik heb 2,5 weken om nu te herstellen. En tegelijkertijd de 15 weer te pakken na een halve marathon. Dat gaat lukken. Dat gaat lukken. Dus het mooie aan dit alles is, de media is erbij. Sinds deze route hebben we Zoetermeer actief erbij. Dus een media, een soort krant, met bijna 6600 mensen die ze volgen op Facebook. Radio, no, Radio 079, foutenstreepjeraden.nl, Radio de Teddy Boys, Mike van Antwerpen van Radio Flying Eagle. Alles wordt gedeeld. Alles, hij deelt het, ik deel het. Instagram gaat goed. John Brabander. John Brabander, ook van Foute Radio natuurlijk. Leon Gerla, noem ze allemaal maar op, Rob Heijnen. Dus we hebben zondag een hele leuke tijd gehad en het was gezellig. Super. We waren kapot. Mooie ervaring. Evie ook, Evie heeft ook gelopen. Ongetraind. Ongetraind, 9 seconden langer dan hem, maar dat was helemaal top. Mijn schuld, ik heb overgehaald. Ja. Ryan heeft gehaald. Ryan heeft gehaald boven, dus dat is ook top. Dus we hebben met z'n allen een goede prestatie geleverd. De baby is blij, dus die gaat binnenkort ook hardlopen. Volgende is het 9 februari, want ik ga ook mijn oudste dochter ook meedoen. Oh ja, en je oudste dochter doet mee, dus we hebben en meer mensen die meedoen. We hebben media, we hebben alles, radio, alles erop en eraan. Dus dat ik zeg, top. En YouTube natuurlijk. Dus we gaan verder. Ik zeg, we gaan beginnen. Yes. Vandaag gaan we, ik heb geen idee, we gaan in ieder geval niet te hard doen, maar ook niet te zacht. En dan pakken we het op voor de 5 kilometer voor jou en de 15 voor mij. We gaan beginnen. Goed man, top. Ja, kijk eens. Hey. Even wat anders hè? Ja, lekker man. De eerste keer naar de 5 kilometer van je. Ja, dat is wel lekker hoor. Hoe voelt dit? Wat lekker. Ja, de mensen snappen het natuurlijk niet. We hebben 3 kilometer hard gelopen en dan zou je denken, wat valt er mee? Maar we hebben interval gedaan. Interval is langzaam, snel, langzaam, snel. Ja. Nou. Dat is wel lekker, man. En je ziet dit. 3 kilometer was pittig, hè? Zo mooi. De eerste keer. Gelijk oppakken. Piramide ding was eigenlijk gewoon. Een soort piramide loop, ja. Ja. En dus hij is helemaal kapot nu. Dus het lijkt net of hij heel weinig gedaan heeft, maar 3 kilometer in 20 minuten. Maar dit was wel een zwaar, hè? Ja, zeker zwaar, man. Ja, het is constant heen en weer. Hij verwacht top, man. Het is klaar. 3 kilometer, lijkt niet ver, maar voor hem was deze 3 kilometer wel heel ver. Kapot. Hij is kapot. We hebben ongeveer 20 tot 25 minuten getraind op interval. Ja. Op snelheid. Dat is wel lekker man. Ja, heel zwaar. Heel zwaar. We hebben het niet gefilmd, omdat het gewoon voor hem even de focus is. Volgende week wel. Volgende week gaan we wel nog vrijdag weer. Even, ook nu. Maar hoe voelde dit? Hoe voelde je interval? Ja, wel lekker man. Dat was lekker hè? Even sprinten, even pittig. Aanzetten een paar keer. Ja, dat is heel pittig. Een paar keer, 3 sets. Ja, een soort, wat je zei, piramide. Ja, zo'n piramide loopje is het. Dus, en dan 3 sets. Ja. En dan nog niet eens zeg maar op vol, maar wel op 10 seconden, 8 seconden, 5 seconden. Ja, iedere keer. Dus, alles geven, uitlopen. Ja, uitlopen, even rustig warm weer. En dan voelt het wel lekker. Dus even een andere training dan dat we de afgelopen periode hebben gedaan. Maar nu heb je de ervaring, dus daarom ga ik nu deze kant een beetje op. Ja. Dat we nog even op conditie verder gaan. En dan hopelijk dat je het nog sneller mag gaan doen straks. Alleen het conditie al. Dat je het allemaal voorhouden. Als het zo doorgaat, zeker man. Maar het is echt lekker man. Nou, is goed hè? Ja, ik zou zeker wel doorgaan. We gaan door.